1 op de 3 Zeeuwen rijdt te hard of zelfs veel te hard buiten de bebouwde kom. En de provincie wil maatregelen. Nou, wat ik heel graag zou willen, dat is veel meer handhaving. Lik op stuk. Blijkbaar hebben we dat nodig. Dat geeft ook een versterkend effect op de verkeersveiligheid. Dat mensen weten, hé, ik kan geflitst worden. En verder in deze Zeeland nu. Zorgdirecteur veroordeeld tot celstraf. En financiële zorgen drukken de sfeer. Als Zeeuwen blijken we massaal de snelheidsregels aan ons laars te lappen op de wegen buiten de bebouwde kom, blijkt uit cijfers van de provincie. 1 op de 3 weggebruikers in Zeeland blijkt te hard te rijden op die zogenoemde N-wegen. Dit is zo'n meetpunt waar de provincie gegevens verzamelt van het aantal voertuigen dat passeert, maar tegelijkertijd hoe snel er wordt gereden. Het is niet bedoeld om te bekeuren. Op deze plek op de N286 tussen Stavenisse en Sint Maartensdijk mag je 60 km per uur. 75% van de weggebruikers trapt hier het gaspedaal te diep in. Nou, wat ik heel graag zou willen, dat is veel meer handhaving. Lik op stuk. Blijkbaar hebben we dat nodig. Dat geeft ook een versterkend effect op de verkeersveiligheid. Dat mensen weten, hé, ik kan geflitst worden of ik kan aangehouden worden. Dat zou ik graag willen. Het Openbaar Ministerie beslist of er een flitspaal moet komen. Maar zij willen eerst dat er goed wordt gekeken of alles gedaan is om de weg veiliger te maken en te voorkomen dat er te hard wordt gereden. Allereerst erken ik dat sommige wegen gewoon beter ingericht kunnen worden. Aan de andere kant, daar moet je ook het geld voor hebben. Het vraagt ook veel tijd vaak om je wegen nog beter in te richten volgens de richtlijnen, de nieuwste richtlijnen die gelden. Maar tegelijkertijd, als ook de andere kant van de zaak, ik zie ook dat er gewoon heel wat snelheidsovertredingen zijn op wegen die juist heel goed en volgens de nieuwste richtlijnen zijn ingericht. En dan baart het mij weer zorgen, want dan denk ik, als dus een weg conform richtlijn is ingericht, dan nog die rechtervoet van de automobilist, die is cruciaal. We hebben een top 5 gemaakt waar in Zeeland te hard of veel te hard wordt gereden. Het vaakst werd dus op Tolen tussen Stavenisse en Sint Maartensdijk te hard gereden. Op in totaal 15 plekken in Zeeland rijdt meer dan de helft te hard. Tijd om de mensen op straat eens naar hun mening te vragen. Rijden zij wel eens te hard? Ik rij van Middelburg vanaf Douwendalen naar Strand. Doe een kwartiertje over en rijd ik harder als 80. Dan ben je misschien 12 minuten weg. Nou, wat maakt er nou uit? Op je vrije dag of je vakantie. Tuurlijk, iedereen rijdt wel eens een keer te hard, maar in principe probeer ik me altijd aan de snelheid te houden. Er zijn heel veel toeristen hier in Zeeland. En als ze allemaal 70 of 60 gaan rijden, dan gaan mensen zich irriteren. Want ja, wij Zeeuwen moeten naar ons werk en willen dan toch ook wel een klein beetje op tijd komen. Dus ja, dan heb je kans natuurlijk dat dan mensen te hard gaan rijden. Terug naar de gedeputeerden, die eerder dit jaar opperden dat de provincie zelf flitspalen zou willen neerzetten. Ik zie dat vooral ook als een wanhoopskreet die ik geslaakt heb. Ik ben ervan overtuigd dat je door meer handhaving ook een heel positief effect kunt bereiken. De toekomst zal uitwijzen of al die automobilisten die nu nog te hard rijden, dat ongestraft kunnen blijven doen. Gedetineerden in de gevangenis Torentijd in Middelburg klagen over hun maaltijden en hun dagbesteding. De gedetineerden hebben vorig jaar ruim 500 klachten ingediend. Een jaar daarvoor waren dat er veel minder, zo'n 350. De klachten gaan onder meer over de te kleine porties eten met weinig vlees en ook over te weinig activiteiten. De directeur laat weten dat dat wel te begrijpen is, want er is een personeelstekort waardoor er tijdelijk minder te doen is voor gevangenen. 2 voormalig medewerkers van de GGD in Terneuzen hoeven niet meer terug de cel in voor het vervalsen van honderden vaccinatiebewijzen. De straf van de rechtbank bleek vandaag gelijk aan de tijd die ze al in voorarrest hadden gezeten. De 2 vervalsten de bewijzen in 2021 en 2022 tijdens de coronacrisis. Volgens de Middelburgse rechtbank hebben zij door de vervalsingen bewust een risico genomen met de gezondheid van anderen, terwijl zij als GGD-medewerkers juist een verantwoordelijkheid hadden. Een voormalig directeur van een zorginstelling in Zeeland moet 23 maanden de cel in. Zo luidde vandaag de uitspraak van de Middelburgse rechtbank. Op zijn 2 telefoons werden foto's en filmpjes van kinderporno aangetroffen. De
Politie komt de man op het spoor door een tip van een Amerikaanse anti-kinderporno-organisatie. Als de man wordt aangehouden worden er op zo'n 2 telefoons ruim 1500 foto's en ook 6 filmpjes van kinderporno aangetroffen. De man verklaart zelf dat hij zijn telefoon regelmatig uitleende binnen de zorginstelling en dat de kinderporno op die manier op zijn telefoon is beland. En aangeschoven is rechtbankverslaggever Rick Bolt. Ja, Rick, die man zegt zelf van ik heb mijn telefoon uitgeleend. Daardoor is dat gekomen, maar toch zegt de rechtbank, u bent schuldig. Ja, de rechtbank zegt het zijn zijn telefoons. En dus gaat de rechtbank er eigenlijk in eerste instantie van uit dat hij ervan moet hebben geweten. Tenzij hij kan aantonen dat het dus van iemand anders afkomstig is. Dat kon de man niet aantonen. En ook toonde het OM aan van die telefoon is op meerdere momenten tegelijkertijd gebruikt om berichten te versturen via WhatsApp bijvoorbeeld, maar ook om kinderporno te downloaden. Ja, moet u dus wel degelijk die telefoon zelf hebben bediend. Het is een opmerkelijke zaak. Het gaat om een zorgdirecteur van een organisatie die hulp biedt aan volwassenen, maar ook aan jongeren. Is er nog gekeken naar een verband in die zaak? Nee, deze zaak gaat echt om het downloaden en delen van die kinderporno. De man is niet vervolgd voor het maken van kinderporno en er is ook geen aanleiding gezien om daar onderzoek naar te doen. Rick Bolt, dankjewel. De megakerk in Ierseke is klaar. Het nieuwe gebouw van de gereformeerde gemeente aan de Steeweg biedt plaats aan 2000 kerkgangers en is daarmee de grootste van Zeeland. Die ruimte was nodig omdat het ledenaantal bleef groeien en het huidige gebouw daardoor te klein werd. De nieuwe kerk heeft meerdere functies. Zo zijn er onder andere 7 zalen voor verenigingen. En er komt een mortuarium met familiekamer. Vanavond is de officiële besloten opening. Morgen is het dan open dag en kan iedereen de kerk komen bezichtigen. En zondag wordt de kerk dan voor het eerst in gebruik genomen voor een dienst. De SP in Hulst wil een discussie op gang brengen over de vestingcross in Hulst in december en het WK veldrijden in 2026. Volgens de partij zijn de wielerevenementen een uit de hand gelopen hobby van wethouder Jean-Paul Hageman. Er komen tienduizenden bezoekers, wat veel te veel zou zijn voor de vestingwallen. En ook heeft de SP vragen over de kosten. Het WK veldrijden 2026 zou eigenlijk bij Perkpolder verreden worden, maar is door Hageman toch weer naar de vestingwallen teruggehaald, zegt de SP. In Ierseke is vanavond de openingsvoorstelling van het Zeeland Nazomerfestival. Deze opening heeft een extra lading gekregen nu de organisatie achter het festival te horen heeft gekregen dat het Landelijke Cultuurfonds de subsidiekraan dichtdraait, waardoor er voortaan 8 ton minder aan festivalsubsidie binnenkomt. In de haven van Ierseke start het festival vanavond met het klassieke stuk Op Hoop van Zegen. Het is droevig, het is zo droevig als het dat wat je hebt lief gehad, op een plank sjorren, een stuk zeildoek erom, een steen erin, 3 keer rond die grote mast en dan 1, 2, 3 in godsnaam. De vis wordt duur betaald. Ja, de vis wordt duur betaald. In Ierseke staat Anke Tanihatu. Anke, een betere locatie voor deze voorstelling dan Ierseke is er eigenlijk niet, hè? Nee, Arnhemuiden had ook gekund, maar je hebt gelijk. Je hebt voor deze voorstelling echt gewoon krijsende meeuwen van die klapperende masten nodig om dit verhaal extra dramatisch te maken. Want Op Hoop van Zegen, het is echt een klassiek stuk, hè? Ja, het is 124 jaar oud. Het is voor het eerst gespeeld in 1900. Het is 4 keer verfilmd. Er is een musical van gemaakt. Het is duizenden en duizenden keren op de planken gezet tot nu toe. En nu is er dan deze versie van theatergezelschap Dood Paard. Het blijft een verhaal over drijvende doodskisten, over gewiekste zakenmannen, maar ook over schuld en boete, moederliefde, onrecht. Dat is allemaal nog overeind gebleven in deze voorstelling. Dit gezelschap heeft de voorstelling gespeeld in theaters het afgelopen seizoen met heel veel succes. Maar dit is voor hen ook de eerste keer dat ze het op een buitenlocatie spelen. En dat is voor de acteurs een hele bijzondere nieuwe ervaring. Ik heb in het ruim gekeken, de tonnen drijven op het water. Het is echt heel bijzonder om een vissersdrama op de kade van een haven te spelen. Dus het is heel anders. Maar je kan ineens dingen zeggen die eigenlijk gebeuren terwijl je ze zegt. Dus het heeft een enorme toevoeging. Want als je zo'n haringkop met je duim links duwt en met je kaak met het schelletje eruit ligt, dan kijkt zo'n beestje aan met ogen zo verstandig.
Wel intens ook, omdat je hebt veel aandachtspunten. Er gebeurt veel rondom je en in een zaal worden dingen ook donkerder. Dus nu zie je het publiek ook en je ziet de reactie. Dus spannend, maar ook heel fijn. Ja, ik ben nieuwsgierig wat er met de Anna gebeurd is. Ik was ook al gaan kijken, maar het ging nog lang duren. Als ik bijvoorbeeld zeg, kijk, daar is de Anna, er is weer een dode aan boord. Ja, dan kijken we ergens naar een schip. Als Jo zegt, de wind maakt me gek, tante. En ineens begrijp ik dat. Dat je gek kan worden als je dat de hele tijd hoort. De tekst resoneert ook heel erg met deze plaats. Het zijn allemaal mensen die proberen opgroeien in een soort van systeem waar die dan nooit meer uit geraken. Iedereen probeert zich te redden, maar tegelijkertijd is iedereen ook het slachtoffer van een soort, ja, hoe zeg je het nou, mal waar ze in zitten, waar je niet uit durft te komen. Daar gaat het voor mij heel erg over. Nee, ik wil niet mee. Ik ga niet mee. Het schip is rot. Ja, Anke, we zeiden het al, hè, op hoop van zegen. Die keuze voor deze voorstelling was al gemaakt voordat de hakbijl van het Cultuurfonds kwam. Maar ja, op hoop van zegen, hoe hoopvol is de organisatie nu nog? Want ja, zonder die 8 ton subsidie van het Cultuurfonds kun je dit soort voorstellingen dus eigenlijk niet meer aankopen. Nee, laten we eerlijk zijn, als die subsidie, als die financiële steun wegvalt, ja, dan kun je inderdaad het festival niet meer op deze manier maken. Maar ze blijven hoop houden. Ze hebben een enorme lobby begonnen om toch nog geld te krijgen. Want we moeten ook niet vergeten, Ariane, dat dit een heel landelijk bekend en belangrijk festival is. En Zeeland zonder nazomerfestival is echt een pijnlijke amputatie. Anke, dank je wel. Het was vandaag in Zeeland een bewolkte dag die steeds onstuimiger werd met harde windstoten. En uit die bewolking viel ook af en toe een regenbui. Ook morgen is het wisselvallig, al stijgen de temperaturen en vanaf zondag wordt het ook weer droog. Volgende week belooft echt weer zomers te worden. En meer verhalen uit Zeeland op onze website, de app en social media. Daar meer over de nieuwe single van Raccoon, The Ones We Seek. Het is de 3e single van het komende Engelstalige album It Is What It Is. En tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen, dan weer een nieuwe Zeeland Nu, dan ook weer met het weekoverzicht. Alvast een fijne weekend.